Afgelopen zondag vond tijdens de Hazenpeper de presentatie van de nieuwe cd plaats en werd het nieuwe bruidspaar van vastelovensvereniging De Pila's aan het publiek voorgesteld. Voor het vertrekkende paar blijvende herinneringen. Sharon en Davy, dat was het dan, hè? Het zit erop. Ja, het zit er nou echt op. Vertel. Ja, we hebben een mooi seizoen gehad, maar en al het mooie continent hoor. Dus nou moet ik het stuk overdragen. En wat heeft jullie dat seizoen gebracht, Davy? Ja, weet je, nogmaals, we hebben een heel mooi jaar gehad. En ik denk dat het nieuwe bruidspaar wat hier in Evenes staat, kan beamen hoe mooi het first seizoen al is. En ik kan alleen maar tegen hun zeggen van, het werd alleen nog maar mooier, dus ga ervan genieten. En wat was nou het mooiste wat jullie meegemaakt hebben? De spanning was echt mooi. En ook wel de dag zelf. Dat was echt wel een hele mooie dag. Ja. Ik had in ieder geval niet verwacht dat het zo mooi zou zien. Dus jullie sluiten het eigenlijk met een heel mooi gevoel af samen. Ja, zeker weten. Wel, hè? Absoluut, ja. We gaan goed uit elkaar, hè? Ja. Nou, Ja. kijk. Na een korte ontmoeting tussen de vertrekkende en het aanstaande bruidspaar kon het kerstverse paar in spanning aan de met grote getalen aanwezige pielhazen en pielazinnen worden voorgesteld. Dat gaat echt goed komen, dat weet ik zeker. Zoon van Sanneke Droeven van de Neulenpetje en Huubke Jansen van de Meerselseweg. Daan Jansen! Ja, daar hebben we nog iemand nodig. Daar hebben we nog iemand nodig. En dat is het bruutje. En het kost er eigenlijk maar één te zien. Zij is dochter van Erneke Gerber van de Geitenbuik en Marie Zeemans. Gepensioneerd Jean-Pieter van den Hogenklaver. Door zien ze elkaar ook tegengekomen. Dames en heren, Maat Zeemans! Het boerengezelschap van 2018-2019. Boeren, boerinnen, Butelu, Pielhaas en Pielazinnen. Wat hebben jullie voor gevoel? Ja, ik moet zeggen, de zenuwen die komen nou wel. Die haal ik niet in het VUR-traject. Ik denk wel allemaal gezellig leuk. Maar nu beginnen de zenuwen toch wel te gieren. En hoe voelt dat? Ja, dat voelt een beetje dubbel. Ik vind het eigenlijk wel spannend. Maar het voelt ook wel goed, want ik heb echt zin om uit te komen. En hoe gaat het met jouw maandje? Ja, de spanning is bij mij nog wel iets erger, denk ik. Maar ik heb er gewoon wel heel veel zin in. En ik ben blij als we dit eigenlijk achter de rug hebben. En dat we het gewoon met heel Venrooy kunnen delen. Ik heb begrepen dat jullie allebei echte carnavalsvierders zijn, want jullie doen heel veel bij de Hazenkeutel, begrijp ik, hè? Ja, klopt. Ja, ik zit ook in de commissie jeugdzitting en doe ik het uitkomen altijd. En veel vrijwilligerswerk bij Kindermak en Tienermak. Ja. De commissie Boerenbruiloft heeft dit jaar gekozen voor een gemêleerd jong gezelschap, van wethouder tot schooljuf, waaraan ook vanuit de kerkdorpen personen bij betrokken zijn. De geld van de ochtenddag, vuren door het land, maar ik heb ook een hand. Ook als niet hier ooit wat wit, hoe heeft de levens mee niet. Maar wat is daar als we samen brengt, maakt het zo onbekend. Liefde die ontstond, in elke feest wordt ze even samen, zing, dans, zonder te schamen.